dan zit ik echt heel erg vast. Maar ik had al zoiets, het valt mee, het viel echt reuze mee. Oké, onderweg naar school om op te halen met Sarah. Dat voelt heel vreemd. We zijn er klaar voor! Goedemorgen, het is vrijdag en Sarah is onverwachts thuis, want er is natuurlijk geen jeugd. We zijn nu onderweg. Ja, en om 3 uur, mama, gaan we Vanity ophalen. Ja, dan gaan we Vanity ophalen. We zijn nu onderweg naar de fysio, daar heb ik een afspraak. Dan ga ik langs mijn vader, want mijn moeder is er niet. Daar ga ik de airfryer ophalen. Waar is oma? Ze heeft het zelf, maar ik kom er nu even nieuw. Dan gaan we naar huis, dan gaan we nog even de laatste boodschappen doen. En dan gaan we naar huis, gaan we voorsnijden, voorbakken, alles. Dan moeten we inderdaad tussendoor ook nog versieren en de kamer een paar dingetjes verzetten. Ja, maar toen ik... Dan Vanity ophalen, dan gaan we ons klaarmaken en dan heb jij je... Disco. Discofeest! Met mama. Nou, ik ben enthousiaster dan jij. Mama? Ja? Wat vond ik nog? Ik heb het weer vergeten. Waar ging het over? Iets voor vandaag, over oma. Wel over vandaag. Oké, nou je zei het toen we het over oma hadden. Als het belangrijk was, dan kom je er vanzelf weer op. Ik kom net bij de fysio vandaan. En ik moet echt zeggen, normaal zit ik echt heel erg vast. Maar ik had al zoiets, het valt mee, het viel echt reuze mee. En ik sta nu te wachten, want er staat zo'n ouderenvervoerbusje. En die zijn een mevrouw erin aan het zetten. Dus we staan vast en de fysio zei dat de wijk hier afgezet is. Want de fysio is toevallig in dezelfde wijk als waar mijn ouders wonen. Dus ik moet even helemaal omrijden. Maar dat... dan zijn we een paar minuten later. Het valt mee. Dus ook we mogen gaan rijden. We zijn weer thuis. Het duurde best nog wel even lang alles doen. Overal... Wat zeg je? Ja, neem die maar mee naar beneden. Die kan bij de cadeaus. Gaan we zo een mooie cadeautafel maken. Ik ga beginnen met voorbakken overstatten voor het verwarmen. Deze airfryer. Ik heb daar op tafel nog een airfryer staan. En ik dacht, ik leen die van mijn ouders. Maar die hadden gewoon nog een nieuwe reserve. Dus ik heb gewoon een hele nieuwe meegekregen. Echt mooi in plastic en al. Zij gaat de komkommer zo snijden. Ik ga even zo snel mogelijk klaarzetten. Ik denk daar even wat in omhoog zetten, want dan kan ik daar de voorgebakken dingen zetten. Dus aan de slag. Oké, onderweg naar school om op te halen met Sarah. Dat voelt heel vreemd. We hebben super veel gedaan. Het is natuurlijk ook al een stuk later. Maar we zijn echt doorgegaan. Echt. Ik heb de camera gewoon even in de oplader gelegd. Ik denk dan is die vol. En dan zijn we toch minder afgeleid om dingen klaar. Ik heb echt op de pizzaatjes na alles voorgebakken. Maar de pizzaatjes hoeven niet zo lang. Dus ik denk, nou die laat ik. Ik heb me ook echt gewoon nog niet opgemaakt, nog niet meer haar gedaan. Nog niks. En nu gaan we zelfs vriendinnetje ophalen. En dan gaan we naar huis en de laatste paar dingetjes klaarzetten. En dan omkleden en dan is het zover. We zijn er klaar voor. Mag je op de trap? Sarah is zo verwend. Echt niet normaal dit. Alleen dat hele kleine hoekje, dat had ze al. Maar dit allemaal... En deze wilde ik zo graag. Ja, deze is echt heel cool, hè? Dit is een Barbie. En die heeft dus echt een baby in de buik. Een klepje waar je de buik open ja, kan maken. Ja, ze is echt zwanger. En dan krijgt ze dus echt een baby. En die wilde jij zo graag, hè? En nu heb je hem. Die hebben we echt hard moeten zoeken. Ja, kijk. Een lijstje. Oh, ik heb deze... Dan heb je dit knopje, daar druk ik op. Wauw, we hebben muziekje ook pas 200 keer gehoord nu. Tijd voor de volgende machine. Oh, kan je die 6 gelijk meenemen? De 6 mag weg. Die heeft een jaar gestaan. We laten altijd de dingetjes een jaar staan. Oh, deze vond ik echt veel groter. Kijk maar. Ja, een heel stuk groter. Had ik niet helemaal door.
Even kijken, volgens mij kom je dat ook met deze zonneblazen. Ja, tijd voor de zeven. Grote zeven. Ze wordt gewoon al wel een paar uur 7 jaar. Dat is echt bizar. 7 jaar genomen. Dat je echt denkt, wauw. Letterlijk, waar blijft de tijd? Daar. Deze, die was ook niet zo heel goed. Deze werd vorig jaar zo koud. Echt heel raar. Dat heb ik ook gevlogd. Maar hij is al heel lang leeg, maar hij bleef gewoon zo staan. Dus deze gaat nu een plekje. We laten hem elke keer een jaar staan. Dat is wel leuk. Die staat dus altijd hier. Op het hart. Even kijken of ik hem er tussen krijg. Ja. En dan hebben we heel het jaar weer leeftijd zo staan. Het is echt super schattig, maar hij is echt heel groot deze. Die ander was echt, nou, tot hier of zo. Die 6. Maar goed, ik vind hem wel schattig zo. We zijn helemaal klaar voor morgenochtend. De kamer is versierd. Ik denk alleen dat ik het morgen ga laten zien. Want nu is het donker en dan krijg je de helft niet mee. En het is nu 11:55 en we zijn moe en willen naar bed. Maar ik vind dat zo stom om 5 minuten van tevoren naar bed te gaan. Want dan is ze zo jarig. Niet dat ze erbij is, maar toch, het voelt stom. Dus we gaan nog even 5 minuten hangen. Feliciteren en dan naar bed. Heel logisch, maar toch. Zo stom, het is gewoon een dingetje. Jeetje, het is gewoon 7. Echt, ik word altijd heel emotioneel van. Het is mijn dingetje. Ik ga wel lekker snel een bedje in. Dus ik wil je bedanken voor het kijken. Vergeet niet een duimpje en een leuke reactie achter te laten. En kijk vooral ook morgen naar Sarah de verjaardag. En vergeet je niet te abonneren. Dan zie je me morgen weer. Doei doei!